hekken daar zijn ook heel saai. Dat saaie hek. De hekken zijn zo saai. Echt saai. Dat is maar alleen maar wat grijs en rood. Dit doek wordt dan versierd of zo. En dan als dit helemaal klaar is, dan kan dat doek daar opgehangen op dat hek. Nou, dat wordt op het hek geplakt of gehangen. En op welk hek wordt het dan Delhom? Nou, op dat saaie hek. Dat saaie hek. Ja, er is eigenlijk niks aan. En toen vond juf het leuk om wat te versieren. Dus toen hadden we dat gedaan. Toen kwam juf met een kleed. En toen had juf het uitgelegd. En toen vonden we het een leuk idee. En eerst wisten we van de ideeën niet. En toen kwamen we allemaal op ideeën. Eigenlijk gewoon een tekening maken van dingen die we graag willen maken. Nou, een pizza-restaurant, een webbingshop, Een voetbalveld. een huis, een voetbalveld, Een strand. Met een mooi zwembad hier. En een grote duikplank waar mijn zusje op staat. Wat is er bij jullie school aan de hand en waarom staan daar hekken? Oh, daar wordt gebouwd. Heel veel gebouwd. Wat wordt daar gebouwd? Aan nieuwe huizen. Dus eigenlijk daar moeten we dit doen. Oké, want ze zijn daar nu dus aan het bouwen en daar staan allemaal ijzeren hekken. En vinden jullie dat niet mooi? Nee, niet echt. Alleen als ze daarmee klaar zijn met een huis, dan is het wel mooi. Met die rode dakpannen. Nou ja, dat gaat zo. Dus je toch, wij moeten dat hek we wat leuker maken. Ja. En Geert had ik lukken, denkst. Ja. En waarom wist u zo zeker dat je hem dat hek leuker maakt kennen? Omdat dit wel heel mooi is. Als dat heel mooi is, dan is het daar zeker weet heel mooi. Nou, daar heeft ik helemaal gelijk om ook dat ze zeggen, dit is tenminste al je mooie kleuren en mooie beesten al hier. Ja. Dus het zullen de bouwvakkers eigenlijk wel leuk vinden die er rondwerken binnen, denk ik. Ja, denk ik ook. En dan lopen we met z'n allen in een rij naar het hek toe. Ik ben echt een metalhead. Wat had er niet in? Wat is daar zo leuk, jongen? Nou ja, de bassdrums, daar gaat het meestal om. Dan gaat het hartslag het met en dan moet ik springen. Net zo als een housebeat. Dus alleen dit is dan met metal. En je moet een metalkaar een leuk feestje vieren. Wat vind je over een hobby van jouw man? Mooi. Ja, ik vind niet alle heavy metal mooi hoor. Ik hou alleen maar van Saxon en van Rammstein. Het hele heavy vind ik niet zo mooi. Kijk, ik zit nou onder de tattoos, maar vroeger was het altijd, had ik allemaal blauwe plekken.
En dan was ik trots op. Dan had ik weer gigantische blauwe plekken van het pogo. En dan probeer ik altijd ook nog even corset of drumstokjes te scoren. Oh. Ja, ik ben heel drummen oriënteerd. Ik ben gek op drummers die hun kunstjes doen. Dus een knap staaltje wat ze presteren. Is dat zo? Ja. Het is toch alleen maar herrie? Nou, nee, dat denk ik niet. Maar een heleboel denken dat het herrie is, maar probeer het maar eens. En heb ik nog wat moois. Nog maar even met. Want ik spaarde dus drumstokjes. En concertkaartjes. En consumptiemunten. En ja, wat eigenlijk nog niet. Het licht opzoeken. Dan zelf wel even. Het is maar een klein hokje. De hele wc hangend vol. Ja. Ja, de drumstokjes. En dus, iets meer dan 200. Drumvel, dit is van Saxon. Ja, ik moet eigenlijk deze drumstokjes nog ophangen. Ja, dus ik zei, het wordt eigenlijk te krap hier allemaal. Dit is allemaal van, en ik zet altijd de datums erop, wat voor zaal. En wat voor band natuurlijk. Ik bedoel, hier ben ik ook trots op. Vinnie Paul van Pantera. Een schoen zelfs van Imperia. Dus ja, nee, hartstikke leuk. Maar ja, Wat is zelf. Nou, wij hebben wel eens een festival op een boot. En dan komen al die als piraten. En dan heb ik zelfs zo'n ding gemaakt voor. Kijk, al die mogen op de rockers zien hoor, bij de vrouw.